Oké, ik ga even wat nieuws proberen. Dit speciale brok voor Friese hinders. Zo, dat is deze brok. Die ga ik proberen. En deze en die. Dus ja. Deze schijnt echt gewoon heel goed te wezen van Friese hinders. Dus ik ga gewoon proberen. Eerst meng ik het nog even met het orenbrok. Dat ze wend binnen. Zo. En uniek krijg ik die erbij. Probeer die. Lekker? En hier heb ik nog orensoorten. En die zal ik er letter bij vullen. Zodat ze langzaam overgaan op het naaivoer. Yveske heeft al een beetje eindje. Sally. Korallen. Maar die had het alweer op. Want korallen eet heel soort. Heel snel. Uniek. Oh, lekker. Rijssie. Jongen. Joeke. Poot. Kiki. Zit. Zit. Goed zo. Oh, kies er af. Maar ik heb alleen nog maar wuttels. Jim krijgt zo wat lekkers. Want deze wuttels, appels en nog meer wuttels, die hebben we gekregen van Bastiaan Stal. En die wil ik even aan de hindersjan. Oké, dat weer uniek. Ik hoop dat dat komt omdat ze het naar je voer roept. Tja. Maar vlemen kan ik pinnen wezen. Maar Satasjen had ze geen pinnen. Want ze is nou aan het skooien. Give me carrots, please. Wuttels? Rijssie. Rijssie. Kom eens. Hé. Hey. Zeker Wettel. Oh, best wel de bieten. Nou, vooruit.
Was nog een? Nou is korallen. Kom maar. Kom. Tje. Sally? Rijntje? Zo ik al? Yveske? Eeuw. Ja, ze heeft een hapje. Die pony's hoef ik net een hele. Oh. Nou, dat denk ik wel genoeg. Wat is er? Hey Glendy. Ik ken het meer. Je hebt je er al wat fieste goed uit. Spidey, Peach. Peach, dat is gemeen. Hé, doe niet ergens naar voren. Tjoeke. Peach, Daisy, Glendy en Mario. Sally. Was nog één? Is nog één? En ik zal nog wat voor Kiki en Juke pakken.
Kom. Zit. Af. Zit. Zit. Nee, zit. Zit. Poot. Poot. Af. Zit. En blijf. Blijf. Kom maar. En zit. Af. Af. En blijf. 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 Zit. Goed zo. Oh, Sally, wil ik nog een wettel. Oh. Joke pakt de wettel al. Niks is, hè? Zo. Nou. Is dat lekker? Nou, dan net. En ik wel. Zij is echt heel groot. Ja. Ja. Nee, moet je mijn vingers net opeten? Oh, je luidt naar hier. Nou, doei.